Carola Schouten bezoekt boer, maar belooft niets. Brandweer waarschuwt voor giftige gassen bij maïskuilen. En wereldprimeur op Mais Demodag in Makkega. Landbouwminister Carola Schouten bracht dinsdag een werkbezoek aan het akkerbouwbedrijf van Dirk-Jan en Tanja Beuling in Eerste Exloërmond. Ze bezocht het bedrijf om de effecten van de droogte met eigen ogen te aanschouwen, maar deed geen toezegging voor compensatie. In plaats daarvan wees ze op de eerder aangekondigde maatregelen, zoals het uitrijden van mest en de belastingen, en op de brede weersverzekering. Ik hoor wel dat daar verschillende signalen zijn dat die verzekering niet heel aantrekkelijk of lastig toegankelijk is. Ja. Dus we zijn nu... Hoge kosten, hoge premies. Dus we gaan nu kijken ook wat we kunnen doen, wat er voor nodig is om die verzekering aantrekkelijker te maken. Maar we zijn daar wel echt aan de slag om te zien wat voor aanpassingen we daar mogelijk zouden kunnen doen. Schouten nam kennis van de ervaring van Beuling en bekeek zijn gewassen. Beuling liet de minister onder meer de verschillen zien tussen niet- en welberegende bieten en aardappelen. Dit wordt dus geroeid, hè? Wat ik dus gehoord heb van wat er dus nu geoogst wordt, dat is tussen 7,5 ton en 35, 40 ton. Nou, dat is echt schrijnend. En dat is dan met name op het Drentse zand, waar de situatie nog veel beroerder is. En niet alleen Drenthe, in Limburg heb je ook dat soort gevallen. Volgens Schouten is er door de financiële compensatie in landen als Zweden, Duitsland en België geen ongelijk speelveld ontstaan. Maar geeft wel aan dat er in Brussel mogelijk een brede discussie komt hoe om te gaan met extreme weersomstandigheden. Tijdens het gesprek aan de keukentafel heeft Tanja Beuling de minister meegegeven de boeren ruimte te geven in het ondernemerschap. En kijk hoe we op lange termijn gezond kunnen zijn en geef ons daar de mogelijkheden voor. En word daar dan ook wat flexibeler in. En wetgeving is vrij star. En om tot die wetgeving te komen duurt ook vaak lang. Ja, wij hebben een hele andere dynamiek in onze sector natuurlijk. En hou daar rekening mee en probeer daarop te anticiperen. Schouten zei na afloop van het gesprek dat ze ziet wat de droogte doet met het gewas van de boer. Overal zie je wel dat er natuurlijk gewoon echt wel schade is. En dat er deze zomer gewoon een grote impact heeft gehad op de boeren. Ja. Het is uw eerste werkbezoek in verband met de droogte. De boeren hebben u de afgelopen weken gemist. Ja, ik ben de afgelopen periode echt elke dag bezig geweest met de droogte. En... Had u niet ook toch daarbij ook uw gezicht even moeten laten zien? Ik ben hier nu om te zien wat hier is op dit bedrijf. Maar over mijn betrokkenheid, daar hoeft men niet aan te twijfelen. Huidcontact is vervelend. Inademen is potentieel dodelijk. Dus zorg als het eruit komt dat je daar niet aan zit. Brandweer Nederland heeft een waarschuwingsbrief onder de korpsen verspreid. Aanleiding zijn de drie gevallen van giftige gasvorming bij maïskuilen in Leusden, Galder en Empe. Jetty Middelkoop van de Brandweer Amsterdam adviseert en controleert bij agrarische bedrijven. In de hoop zo ongelukken te voorkomen. Dit gebeurt eigenlijk pas na een langdurige droogte. Waardoor het maïs eigenlijk is gestrest in de groei. Ja. Waarbij die stikstof hebben opgenomen in de vorm van nitraten die niet kan ombouwen tot eiwit. Daar heb hij nog geen tijd voor gehad. Dat betekent dat zich ophoopt in de plant. Ja. En als dat nog niet is ingebouwd en je gaat hem in de kuil krijgen, dan wordt hij heel snel omgezet tot deze gassen. Dat gas is een bijtend en giftig gas, wat een hele lage grenswaarde heeft. Als je dat inademt, met contact met je luchtwezen, of met je ogen trouwens, dan vormt dat salpeterzuur. Dat betekent dat jij chemische blaren in je longen krijgt. Je krijgt longoedeem als je dit inademt. En dan kun je stikken in je eigen vocht als de concentratie hoog genoeg was. Je moet dus te allen tijden voorkomen dat je dat inademt. Bij melkveebedrijf De Kastanjeboom in Bunschoten is al 210 ton maïs ingekuild. Zij werden onaangenaam verrast door de berichten van gasvorming in de media. Wij schrokken eigenlijk wel van de plaatjes en de afbeeldingen die wij gezien hebben, de video's. En we dachten, als we hem nu in één keer dichtleggen en niet meer open hoeven te maken, dan vermijden we het risico dat er misschien deze gas ontwikkeld wordt. We hebben, voordat we hem dichtmaakten, met zout gestrooid voor de betere conservering. En we hebben een inkuilmiddel gebruikt wat zorgt voor de goede ontwikkeling van de kuil. Ik gebruik dat tegenwoordig als biologische monitoring. Als je verder geen meters hebt... Een emmertje gehakselde maïs voor de kuil strooien, dan kun je al zien wat eruit komt. Okay. Want als hij een heel klein beetje heeft, hij is zwaarder dan lucht. Ja. Dus hij blijft sowieso laag. Begint hij meestal aan de randjes van de kuil, dat je een beetje roodbruine kleur krijgt. Maar kruipt hij eruit, dan kun je dat zien aan de maïs die jij ervoor gestrooid hebt. Dus dat is de simpelste meter eigenlijk, kan ieder de boer doen. En mocht de maïs verkleuren, dan direct contact opnemen met de plaatselijke brandweer. Een wereldprimeur op de Mais Demodag in Makkega.
Namelijk een demonstratie van een 33 meter brede veldspuit waarmee riddenzuring bestrijd kan worden. Marcel Betten van loonbedrijf De Samenwerking Elslo heeft het prototype van Agrivac al in gebruik. En de eerste gebruikerservaringen zijn positief. Ja, hartstikke best. Ja, veel animo voor. De meeste klanten die zien de voordelen er wel van. Hè? Want je hebt veel minder groeistilstand van het gras. Je behoudt je klavers en je gewenste kruiden in grasland. Daarnaast heb je een beter en hoger kwalitatief voer wat je kunt winnen daardoor. En, en daarnaast heel veel besparing op middelen en chemie. Hier gaat om een prototype van de klonden met ons IC Plus systeem. Dus het camerasysteem waarmee we dus per plant kunnen bespuiten. En deze daar is ook de camera's op de boom, die dus eigenlijk per plant kan herkennen wat er moet gebeuren. In dit geval herkent hij de riddenzuring in het grasland en zal ze alleen spuiten waar de riddenzuring staat. We hebben nu al gezien in de riddenzuring dat we tot 8-9% middel besparen in een bespuiting. Maar naast de besparing is een heel groot voordeel ook dat het gewas er zelf niet onder leidt. Waar geen riddenzuring staat, wordt het gewas niet gespoten, dus remmen we het gewas ook niet af. De veldspuit is nu voor riddenzuring geconfigureerd, maar is toepasbaar voor meerdere gewassen. Prijstechnisch gezien moet je het vergelijken met conventioneel vol veldspuiten. Alleen met deze veldspuit wordt niet vol veld gespoten, alleen plantspecifiek. Dus je behoudt heel veel voordelen voor de agrariër. En daarnaast is het ook nog eens een keer heel belangrijk voor de agrarische sector dat we deze veldspuit in de praktijk brengen. Want ik bedoel, het beeld van de agri en food door de consument is ook van essentieel belang. Zodat we kunnen blijven spuiten, ook in de toekomst. En daardoor gewasbescherming kunnen blijven toepassen. Het weer wordt u aangeboden door agrobeeradvies.nl.